Snits stekt in poerbeste vorm. In de finale hadden ze nog geen set voor de jongens in Eurospet. En in eigen huis staan ze in recordtempo op matchpoint. Het is Roos van Wijnen die het beslissende punt maakt. VC Snits wint ook het tweede finale duel met 3-0. En had nog 1 overwinning nodig voor de eerste landstitel zo'n 1992. Ja, dat gaat ook vandaag gewoon erg goed. Taak uitvoeren. We zijn heel gefocust. We weten heel goed wat we willen en hoe we het willen. Ja, en we doen het zoals we het bedenken, hè? Zoals we trainen. Dus het is echt genieten. Het is voor Elsen verrassend hoe makkelijk Eurospet onder concept wordt. Ja, wie had dat gedacht van tevoren? Dat had ik zelf niet gedacht. Ik dacht, we krijgen echt moeilijke potjes en moeilijke tegenstander tegenover ons. Maar we hebben gewoon een ongelooflijk goede focus en een surfdruk. Waardoor zij compleet onder druk komen te staan. En daarmee maken we het onszelf echt heel erg makkelijk. Snits piekt op het goede moment dit seizoen. Alle spelers helden haar heeste niveau op het moment dat het mat. Oud-international Carlijn Jans had met haar ondervinding een positieve invloed op dit jonge team. Het kampioenschap komt nog wel heel dichtbij. Ja, maar goed, we zijn er nog niet. Hè? Het is een hele mooie stap die je nu zet. Je hebt 1 keer uitgewonnen, je hebt hem nu thuis gepakt. Dus je hebt in principe nog 3 keer om die laatste pot te winnen. En dat willen we natuurlijk zo snel mogelijk. Dat zou dan snijn in Almelo Barrematten. En ons kennen het een week later in de eigen hal. Wij hebben leverkampioen. Daar of in Snits? Maakt me niks uit als ze maar kampioen worden. Nee, echt waar. Ik wil gewoon kampioen worden. En het liefst zo snel mogelijk. Dus dan daar maar.